Hi guys, let's go to Milan. Hey guys, so right now I'm in Milan. As you all know, I am waiting for Amy. Amy is a classmate of mine, and she is doing some modeling work here. So today she has some castings, and I will be with her. I will ask her some questions about her life. So Amy is 4 minutes late. Amy, where are you at? Goedemorgen. We have to decide if we are going to talk in English or Dutch. Well, I prefer to talk English because I want everyone to understand it. I guess we're going to be talking English anyway, because when you talk to the casting directors, when you talk to your agents, when you talk to models, you have to talk English as well. So. Casting tweede vloer. We staan nu in de rij. We praten even Nederlands, omdat we niet willen dat de rest ons verstaat. Ja, waar wachten we eigenlijk op? Wat gaat er binnen gebeuren? We hebben een Fashion Week presentation van Mario Dice Casting. Dus we zitten nu te wachten op alle meiden die langzaamaan naar binnen gaan. En dan hopen dat wij ook zo snel mogelijk naar binnen kunnen. Nou, het lijkt een beetje op een auditie, hè? Ja. Gaan de mensen wel eens huilend weg? Ik denk dat het vast wel een keer gebeurd is. Ik bedoel, mensen hebben gevoelens, dus... Ja, over het algemeen... Mensen zijn eraan gewend geraakt om afgewezen te worden. Tenminste, de meeste meiden. Mm-hmm. Dus... En waar letten ze eigenlijk op? Nou, dat is verschillend. Stel je voor dat je bijvoorbeeld Chanel hebt. En die wil dan bijvoorbeeld meisjes met blond haar en blauwe ogen. Mm-hmm. Ja, dan heb ik daar natuurlijk als meisje met bruine ogen en bruin haar niks te zoeken. En vandaag dan? Is er vandaag een soort van criterium? Nou, ik... Chinezen stadig. Meisjes met lang haar, meisjes met blond haar, donker haar, kort haar. Ik weet het niet. Spannend, man. Het is denk ik de pre-casting. Heel vaak bij pre-castings, dan moeten ze nog even kijken wie ze interessant vinden en wie niet. Ja, we gaan het zien. En ben je zenuwachtig? Want ik ben best wel zenuwachtig, moet ik eerlijk bekennen. Nou, ik ben hier nu een maand. Ongeveer. Dus ik denk dat ik wel... eraan gewend ben geraakt of zo. Je hebt me net verteld over 15 castings. 15 castings op één dag? Ja. En dat betekent dus dat je 15 keer moet veranderen van locatie. En dan moet je daar in een lijn gaan staan. En dan moet je een stukje lopen als ze je leuk vinden. En je boek laten zien. Daar ben je dan de hele dag mee bezig. Het wordt steeds drukker hier, hè? Ja. De lijn gaat steeds verder naar beneden. En meisjes doen hun hak al aan. Dat moet ik zo ook doen. Zij is al mooi hakken, man. Misschien moet je haar een compliment geven. Misschien wel. Are you going to do it? Nee. Normaal gesproken zou ik het doen. Mijn hoofd, ik ben echt een manier hoog. Hey, nu zie je er moe uit, hè? Maar hoe is je energie straks? Doe je ook iets aan je energie? Ik was gewoon acteren. Ik was gewoon... Hartstikke nep. Serieus? Ja. Ja, dat is gewoon... Dan moet er een knop om. Nee, je krijgt geen acteerles, maar... Als model moet je sowieso wel kunnen acteren. Of het nou voor de klant is. Of dat het nou... zeg maar voor de camera is. Want voor de camera... Als zij willen dat jij sadness uitstraalt... Omdat dat past bij het concept... Dan moet je dat wel kunnen. Mm-hmm. Dan moet er een knop omgaan en dan moet je gewoon acteren dat je echt sad bent. Zoom in op die hakken. Oké. Okay. Oh yeah, I see it. 10 centimeter? Ja, minstens. Management. We zijn nu bij je agency. Voelt het alsof je bij je familie zit? Ja, best wel. Het zijn allemaal... Nou, ik kom sowieso snel weer thuis. Maar dat zijn gewoon allemaal meiden die met hetzelfde doel zitten. Hetzelfde doel.
Yeah. En de weg ernaartoe is misschien anders, maar daar kun je dan ook over praten en je hebt gewoon vaak goede gesprekken. En iedereen is zo helpvol en iedereen is zo aardig altijd. Okay. Yeah, just wait 2 seconds. So did you find a way to clean your jacket? The big one. Carina, carina, sì, c'è la scrivania, cosa dobbiamo fare? Show me your beautiful face. Look what we found. 1 cent. You know what that means. Good luck. Oké, we zijn lekker in het park gaan chillen. En we gaan dus nu op weg naar de casting. Maar ik ben zo chill dat ik niet weet of ik hem ga nailen. Maar ik ga het proberen. Wat zeg je? Of je hem wat gaat doen? Of ik hem ga nailen. Oh nee, oh, that's English, oh. Look at our friend right here. Say hello. Hi. Heb je het gevonden? We gaan het nu opzoeken. Het is maar 1,2 kilometer hier vandaan. We zijn nu onderweg naar de tweede casting van Amy. Maggie is nog steeds hier en we hebben nog iemand naast ons. Nou, ik ben Maarten. Ik ben 20 jaar oud en ik kom uit Friesland. En dit is mijn eerste maand in Milaan. Werken als model. Oh my god, check die auto. Shit. Zijn we bij de casting? Casting? Nee, Coachie. Third floor. We zijn dus nu, ik ben net klaar met mijn testshoot. En we zijn nu castings aan het doen voor de dames. Man, hoe is Milaan? Hoe is het leven? Ja, het is super leuk. Ik heb het echt wel naar mijn zin. Het is wel hard, het is een harde wereld. Maar je leert er wel heel erg veel van. Nou, ik heb afgelopen Fashion Week gedaan. Maar dit seizoen was het heel erg voor jongens met kort haar. Dus het was heel erg, voor mij was het niet zo goed. Want ik heb best wel lang haar gekregen. Bedankt. Dank je. Ik heb wel heel veel testshoots gedaan. En dat vond ik heel leuk. Dus heel veel shoots en editorials. Hoe groter je portfolio en hoe beter de foto's, hoe groter de kans is dat je geboekt wordt. Het ene seizoen word je heel veel geboekt als model. En het andere seizoen kan het zijn dat je helemaal niet geboekt wordt. Ja, dit seizoen is niet zo goed. Maar ja. Wij gaan nu door naar de casting. The casting. Woo. Oh, sorry. Okay, so lesson number one in modeling: be patient and early. And early. Maybe that's more wise words. All the way there, up there, and who knows how far inside there? Yeah. And then all the way there. I think maybe 2 cappuccinos is a little much.